In deze uitzending van Venray van Toen besteden we aandacht aan het rijke Roomse leven in de jaren 50. In Venray was dat niet anders. In 1955 werd er door pater Briels en pater Domitius zelfs een oude traditie in ere hersteld. Voor het eerst in 20 jaar kreeg Venray weer een grote missieoptocht. Deze optocht was bedoeld om het vele missiewerk tekenend uit te beelden. De tocht trok vanuit de oude Draalstraat, nu de Julianussingel, hier via de Poststraat het centrum in. Deze kleurrijke optocht werd gelopen door meer dan 500 kinderen. Die werden ondersteund door een creatie van groepen, praalwagens en muziek. Kijkt u mee naar een stukje culturele historie van Venray. De grote missieoptocht begint met een jeugdige heraut op een pony. De officiële Nederlandse missievlag wordt gedragen door de Venrayse verkenners en welpen. In de schaduw van de dood. Deze wagen wordt beheerst door een groot paars kruis, onze enige hoop. Rondom de wagen lopen heidekinderen uit de 5 werelddelen. Het kruis wordt belaagd door de duivels. De 12 apostelen. Zij werden door Christus uitgezonden met de boodschap: gaat en onderwijs alle volkeren. De apostelen worden dan ook omringd met volkeren over de wereld. De paus, de opvolger van de prins der apostelen, die de boodschap van de apostelen overnam. De hoofdman Cornelius met Petrus. Deze Romeinse officier werd als eerste heiden gedoopt door Petrus. Sint Franciscus en de sultan. Ridder Sint Franciscus was de eerste die aan de geestelijke opvatting van de kruistochten dacht. Hiermee wilde hij de vijanden van het christendom bekeren. Zij brachten ons het geloof. De bisschoppen Sint Servatius, Willibrord en Bonifacius. Gij bracht ons geluk. Kinderen uit verschillende missielanden waar de zusters van Sint Jozef werkten. Een mooie wagen van huize Sint Servaas, waar de broeders van liefde aandacht vragen voor onderwijs in de missie. Onder het motto alle volkeren looft de Heer dragen jongens en meisjes van turnvereniging Sint Christoffel de vlaggen van 46 naties. Het werk van de broeders in de missie. Broeders bouwen samen met kleine zwartjes aan een kerk. Om de sfeer van de missielanden op te roepen, liepen Javaanse meisjes met manden op hun hoofd en de Indische dames met een parasol. Ook de heilige Theresia van Lisieux, de patrones van de missie, liep mee in de stoet. Het kindje Jezus ons voorbeeld. Met deze wagen wordt het goddelijke kind in het huisgezin uitgebeeld. De Maagd Maria, de koningin van de missie. De kinderverzorging in de missie. Deze wagen heeft betrekking op het werk van zusters van Tienray in de missie. Met deze wagen wordt Sint Franciscus Xaverius, de apostel van India en Japan, geëerd. Deze edelman werd in 1506 geboren in Navarre en trad in 1533 toe tot de orde van de Jezuïeten en begon toen zijn missionarisleven in het Verre Oosten.
Met deze wagen wordt de aandacht gevestigd op de eerwaarde zuster Ursuline, Mere Maria, de eerste vrouwelijke religieuze die naar de vreemde missie ging. Deze groep eert Monseigneur Ferdinand Hamer. Deze bisschop werd geboren in Nijmegen en ging in 1865 naar de missie waar hij in 1900 werd gemarteld en vermoord. De Venraysche Harmonie, die voor de muzikale ondersteuning moest zorgen van deze kleurrijke optocht. Helaas moesten ze zelf net even uitblazen. De verzorging van de melaatsen in de missie. Een wagen van de zusters van Sint Anna. Ook de Venraysche missionarissen werden niet vergeten. Maar liefst 28 bruidjes dragen de naambordjes van alle Venraysche missionarissen en zusters die in de missie werkzaam zijn. De Kleine Apostel. Met deze wagen wordt aandacht gevraagd voor het mooie missietijdschrift voor de jeugd. Onder het motto "Wij gaan niet naar bed zonder kindtijdsgebed" collecteerde deze bonte groep gedurende de optocht voor het vele missiewerk. Er werd ook steun gevraagd voor Memisa. Deze organisatie stond bekend om zijn medische missieacties, zoals het zenden van doktoren en verpleegsters. Ook aan het Sint-Petrus liefdeswerk werd aandacht besteed, namelijk het bevorderen van de inlandse religieuze opleidingen. Met een mooie groep kleine soldaatjes voorop komt de fanfare van Leune in beeld. Toeval of niet, maar ook zij moesten blijkbaar even uitblazen. Als inleiding voor het einde van de optocht passeert het maagdenkoor. De laatste wagen stond in het teken van de triomf van het kruis. Kinderen uit de missielanden eren dit kruis, waaraan zij hun redding danken. Op de hoek bij Café in den Engel is het gezellig druk. Het is een mooi gezicht als de stoet door de grote straat trekt.
Nadat de bonte stoet door de Venrayse straten is getrokken, nadert men het eindpunt bij de Paterskerk. Hier wordt de optocht ontbonden en verzamelen alle deelnemers zich op het plein voor de kerk. Uiteraard zorgde de Venrayse politie ervoor dat alles ordelijk verliep. Jan Jansen en kleermaker Anton Jeuke hebben alles onder controle. De organisatie is tevreden en kan terugkijken op een geslaagde missieoptocht. Huub Scholz met de organiserende paters. Nog snel worden de laatste beelden gemaakt en dan kan iedereen op weg naar huis.